vedo un po' di tipo geen gezicht, zo'n blauwe sok. Een kopvoeter kletst zo een lijf onder je vandaan. Maar ook een kopvoeter wil meer dan één been. Een onderbroekje is nog geen gezicht. Met een borst kun je een gezicht wel vullen, maar lekker ligt het niet. Trek de emotie met elastiek om je gezicht. Hoe rekbaar is je lach? Hoe elastisch is verdriet? Hoe volledig een lichaam met twee benen, twee armen, een romp en één blauwe sok? Of toch maar een blote teen? Stop je de sok gewoon in de kast, bij de jas van het knaapje? Of je bewaart hem omdat sokken alleen zo eenzaam zijn en een arm soms ook de warmte van een sok verlangt. Met een sok kun je zacht ademen, als vingers te hard zijn geworden van eelt. Met een sok kun je jezelf beter voelen. Of je speelt er in de sok mee. Maar het meeste plus is twee voeten in één sok. Dan kan een kopvoeter ook rustig slapen.